Al sinds jaar en dag heeft Woon- en Zorgcentrum Humanitas haar eigen klusjesmannen in dienst. Van kleine tot grote klussen, ze worden allemaal aangepakt. En niet alleen binnen Humanitas. Want voor het Woon- en Zorgcentrum is het belangrijk om een goede buur te zijn. En daarom is er sinds dit jaar het project De Metgezel, wat onderdeel uitmaakt van De Goede Buur. Dit project is opgezet in samenwerking met Recht Op, die op haar beurt het project uit de mouwen van de Deventer Klussendienst heeft. Een Goede Buur is een project opgestart door Humanitas om mensen met een bepaalde zorgvraag, mensen uit kwetsbare groepen, langer thuis te laten wonen en ze laten daarbij te laten helpen door mensen die een afstand tot de arbeidsmarkt hebben. En met name uit de mouwen is voor mensen die thuis het zelf niet kunnen, doordat ze vanwege een handicap, vanwege geld, dat het een probleem is om een klusbedrijf in te schakelen of een tuinbedrijf in te schakelen, dan kunnen ze ons bellen en komen wij met een team langs met vrijwilligers die of voor Recht Op werken of via Humanitas ingeschakeld worden. En dat zijn allemaal vrijwilligers die een kleine afstand tot de arbeidsmarkt hebben door een taalprobleem of door een lichamelijk probleem waardoor ze niet heel lang kunnen werken of misschien door de taal niet een normale baan kunnen vinden, maar zich door dit werk zeer nuttig voelen en toch bij de maatschappij horen en daardoor toch mee kunnen doen in de maatschappij. Ik begeleid het klusgedeelte van De Goede Buur. De bedoeling daarvan is de mensen, om ook de mensen uiteraard langer thuis te laten wonen. Dan zijn er klussen in en om huis die ze zelf fysiek of mentaal niet kunnen. En daarmee gaan we ze helpen. De klussen waaraan gedacht moet worden zijn kleine klusjes in en om huis. Zoals het verven van kozijnen, schilderijen ophangen, een slot plaatsen of het neerzetten van bijvoorbeeld een schutting. 2 jaar geleden heeft de gemeente gezegd, wij willen graag dat partijen die dagbesteding aanbieden en partijen die participatiewet mensen hebben, dat die samenkomen, zodat het wiel niet weer opnieuw uitgevonden gaat worden. De overheid die wil ze aan de ene kant terugtrekken, aan de andere kant willen ze ook stimuleren om mensen langer thuis te laten wonen, want iedereen op het 65ste jaar in een bejaardentehuis of een woonzorgcentrum, dat is niet meer te betalen. Dus we moeten met z'n allen wat. We moeten die mensen eigenlijk zo lang mogelijk laten thuis blijven. Veel mensen hebben familie en die pakken een heleboel op, de participatie van de familie. En toch valt er een stuk vrij nog die ingevuld moet worden. En het is echt puur ideologisch vanuit Humanitas gezien om samen met andere partijen in Deventer die zorg op ons te nemen en om echt een goede buur te zijn. Oké, en dat hekje, even voor de zekerheid, welke hoogte? Een centimeter of 90 of zo? Ja, 90 is wat hoger. Niet maar overheen kan. Nee, precies. Oké, dus een beetje heuphoogte, zeg maar. Ja. We krijgen ook heel vaak te horen, dankzij jullie kan ik gewoon langer thuis blijven wonen. En dan komen we maar 1 keer in het kwartaal langs. Maar het is eigenlijk best wel, het is heel mooi om te horen dat het eigenlijk zo'n win-win situatie geeft. En de mannen en de vrouwen die meedoen in de maatschappij. En mensen die zeggen, ik kan gewoon door jullie langer blijven wonen in dit huis. Maar hoe wordt in kaart gebracht welke klussen er in de wijk zijn? Simpel, door de inzet van een vrijwillige buurtbewoner. Ik denk dat de keuze is op mij gevallen omdat ik van nature een open persoon ben. Ik praat makkelijk, ik maak makkelijk contacten met mensen en ik vind het ook nog superleuk te doen. Andrea Meijer is onze superbuurvrouw vanuit Humanitas in het project De Goede Buur. Zij heeft als eerste ronde mensen persoonlijk benaderd. Zij heeft op de kaart letterlijk een cirkel om Humanitas heen getrokken en is iedereen gaan bezoeken. Ze zijn heel erg verbaasd, aangenaam verrast, zo te zeggen. En sommigen zijn in extreme geval ook nog eens sprakeloos. Zoiets bestaat. En ik vertel natuurlijk uitgebreid wat de mogelijkheden zijn. En dat merk ik dat het voor hun heel erg nieuw is. Omdat veel partijen dit project dragen, is het belangrijk om goede afspraken te maken, voldoende te begeleiden en natuurlijk om te weten om wat voor klus het gaat. Eerst wordt er een kijkafspraak gemaakt. Kunnen wij het? Wordt er afgesproken wanneer we komen? Weten de mensen ook dat het €15 per dagdeel kost aan de hand van het vermogen? Maar het laagste bedrag is €15. En er wordt verteld wat voor een klusmateriaal mensen in huis moeten halen, want dan moeten ze zelf wel betalen. Dan gaan wij met de klussers naar de klus toe en bespreken met de klussers door wat er gedaan moet worden, of ze in het zien zitten en om ze inderdaad een indruk
indruk te geven wat de klant of cliënt van ze verwacht, van de klus verwacht, van de werkzaamheden verwacht. Ja, die begeleiding die volgt wekelijks. En we zitten daar redelijk kort op. Waar je aan moet denken bij de begeleiding van zo'n klus is het meenemen van het gereedschap. Hoe komt het uiteindelijke werk, hoe moet dat eruit komen te zien? En we bespreken kort door hoe de stappen zullen zijn om te komen tot het uiteindelijk gewenste doel. Er zijn veel klussen gaande, maar er zijn er inmiddels ook al een paar afgerond. Bijvoorbeeld bij meneer en mevrouw Moespot. Zij kwamen begin dit jaar wonen in een aanleunwoning van Humanitas. Maar voordat het bewoonbaar was, moest er wel het nodige worden gedaan. En daarbij was de hulp van het klusteam zeer welkom. De handen jeuken me soms, weet je wel, maar het kan gewoon niet meer. Ik ben blij dat ik dus mijn eten nog zie op tafel. Dus een beetje gezichtsvermogen is verminderd. En... Dus dan ben je gewoon aangewezen vaak op een ander. Je zou het willen, maar houd een keer op. Zij zijn om een leeftijd dat ze niet in staat zijn om zelf de flat op te knappen. En dat hebben wij voor ze gedaan. We hebben geschilderd en gesausd daar. We hebben behangen daar. We hebben schoongemaakt. We hebben lampen opgehangen. Dit soort klusjes. Nou, dat is typisch iets voor de goede buur. Als dat klusteam er nou niet was, wat had u dan moeten doen? Nou, dan had ik andere mensen in moeten schakelen. Of misschien ik zou het hele spul af moeten blazen, wanneer ik geen mensen had kunnen vinden die dat voor me zouden kunnen willen doen. Dus zonder dat klusteam was het zo niet gelukt. En meneer Moespot zei van, ik hoef niet meer op vakantie, dit is voor mij vakantie. Ik denk dat dat het mooiste compliment is wat we kunnen krijgen van een hulpvrager. Als je dus zo'n 40, 50 jaar bent, dan heb je in feite niemand nodig. Hè? Word je een beetje ouder, dan is het alleen maar prettig wanneer je een helpende hand wordt geboden. Waar mogelijk doen wij hetzelfde bij een ander. Hè? Het is allemaal beperkt. Het is in één woord, en mijn vrouw ook, die vindt het fantastisch. Kortom, de projecten Uit de Mouwen en De Metgezel dragen op vele manieren bij aan een betrokken en participerende maatschappij. En werpen op vele manieren vruchten af. Ja, ik vind het zelf een hele mooi initiatief. Het is altijd als ik bij mensen aanbel, leg ik heel duidelijk uit wat onze intentie is. Namelijk warme contacten bouwen tussen Humanitas en de buurtbewoners. En ook natuurlijk tussen de buurtbewoners onderling. Doordat ze onderdeel uitmaken van het klussenteam, zie je ze gewoon weer opbloeien. Ze horen erbij. Ze zeggen thuis tegen hun kinderen, papa moet vandaag naar het werk. Dat hadden ze eerder niet. Er zit structuur. Ze moeten uit bed, vroeg uit bed. Het voelt als hun eigen bedrijfje. Het gaat niet om geld. Het hoeft niet altijd betaald te worden. We willen graag iets voor een ander doen. En ik zeg wel eens van wat vroeger heel normaal was. Je doet iets voor je buren. Dat proberen we een beetje terug te krijgen. En een beetje mededogen in de maatschappij. Een beetje geduld voor mekaars situatie. Dat willen we graag terugbrengen en daar wil ik me heel graag voor inzetten. We willen graag samen de goede buur zijn. En met elkaar iets moois voor elkaar kunnen betekenen.